In het dwaancentrum van de Squalle wordt de studentenuitlijn het bij dwarseme bouw en installatie omgit. Hier gaat het vooral over de verschillende soorten warmtepompen. Het enthousiasme is groot genoeg, maar wat dwarsemers krijgt budget is de meesten nog net echt helder. We hebben wel iets over duurzaamheid gehoord, maar dit is heel nieuw eigenlijk. Energie-neutraal, maar een groene energie, maar verder niet zo heel veel. Sommige dingen die komt natuurlijk thuis ook wat in, die just wel eens, maar voor de rest net echt. En nou als er mee bezig is, wat betekent dwarsemers nou voor jou? Nou, dat is juist wel dat het wel echt nodig is in de bouw en dat dat ding oplost. Installatiebedrijf ASN uit Dokkum, dat service en installaties docht voor zonnepanelen en warmtepompen, is een van de bedrijven die het verbonden is onder de opleiding. Het verlet om mensen is groot. De hele bouwwereld is gewoon slecht om mensen te komen. Het slaagt nog wel steeds. Begin van het jaar beginnen de werkpermonteurs bij ons. Dus we kunnen ze nog wel krijgen, maar het is wel een krapte op de markt. Ja. De studenten krijgen net alleen nog les in bestaande technieken. Er wordt ook werken aan futuristische installaties, zoals bijgelijks een recreatiewenning die keppelen is aan een auto op waterstof. De energie-neutrale wenning van de toekomst. Deze wenning had bijvoorbeeld zonnepanelen, maar stel nou dat de zonnepanelen niks opbrengen. Dan is het uw doel dat die waterstofunit het oer neemt. Zo maak je dus echt kennis met technieken van de toekomst. Absoluut. Hoewel baanzekerheid naar de opleiding wis is, bloot de animo onder de jongeren om de techniek in te gaan nog te leeg. En daarom wordt er actief zocht om nieuwe studenten. Dat betekent dat we al op de basisschool en het VMBO beginnen om studenten in te leren van hey, hoe leuk is de bouw, hoe leuk is de techniek. En die nieuwe dwarseme technieken die maakt je het extra uitdagend en interessant. En zo komen in dit dwarsem dwanhuis ook de VMBO'ers en ook de basisschool door de vlier. En een baan is een zekerheid. De hele bouwwereld zit te springen om deze mensen, om jonge mensen vooral, oudere mensen, omschoolers, bijschoolers. Maar deze hoeven net bang te zijn dat ze thuis zitten. Totaal niet.